Vandaag voor de keer geen mop. Het is de tijd van de kerstboom en Kerstmis. En ik dacht zo in mijn eigen, weet jullie wat wil ik gedaan hebben van het jaar? Wil ik versieren als de kerstboom van het jaar niet alleen met bul en met lichtjes, maar ook met veel namen. Namen van ons ouders, van familie lang geleden, van broers, van zussen, maar ook van vrienden en collega's en kameraden. En kijk, rond die namen komen dan van eigens zoveel warme herinneringen hangen, dat het de schoonste boom is geworden die we van zijn leven ooit gehad hebben. Probeerde jullie dat ook eens? Nog een schone Kerstmis, hè? En dat je gezond moet blijven en ook nog eens goed moet lachen in het 24, hè? Hadden jullie goed. Dag.